we het dan hebben over het aantal asielzoekers dat u wil uitzetten en dat dan op een of andere manier niet lukt. Nou, er zijn er heel veel. Heel veel mensen die uitgeprocedeerd zijn en die zelf niet de verantwoordelijkheid nemen om weg te gaan. Ja. Een steeds groter wordend deel van deze mensen gaat wel vrijwillig terug. Dat is de grote winst van deze kabinetsperiode. Maar er is een deel wat op het allerlaatste moment, letterlijk op de vliegtuigtrap, of tegenwoordig in Nederland op de slurf, zegt: ja, maar ik heb nieuwe feiten, ik heb nieuwe omstandigheden, ik ben ziek of ik heb bewijs voor mijn verhaal. Als u het heeft over de vluchten die gepland zijn, dat is het meest concrete aantal. En die uiteindelijk niet doorgaan, dat waren de afgelopen jaar, ik geloof, zo'n 1400. Voordat ze in het busje naar het vliegveld gaan, een laatste keer zeggen: dit is je kans. Je bent nu in het opvangcentrum, in het terugkeercentrum. Alles wat jij denkt dat tot een nieuwe aanvraag moet leiden, mag je nu op tafel leggen. En als je dat niet doet, dan heb je straks niet nog eens een kans om dat te doen. En dan hebben we alles in het werk gesteld en de capaciteit erop gezet om dan heel snel te kijken of er echt nieuwe feiten zijn. Wat is snel? Dat dossier is dan bekend. Nou, dat is een kwestie van een paar uur, een paar dagen. Die vlucht zal die niet halen, maar er wordt vrijwel direct een nieuwe vlucht geboekt. Wat wordt er dan opgeroepen door zo iemand? Maar ik heb nu documenten waar mijn familie over beschikt. En die wil ik hier naartoe laten halen. Ja. En daaruit blijkt dat ik wel degelijk gevaar loop voor leven. En ik heb er alle vertrouwen in dat het aantal geannuleerde vluchten ook omlaag zal gaan. Eén ding wil ik er wel bij zeggen. Het feit dat de vlucht geannuleerd wordt, wil niet zeggen dat de vreemdeling niet vertrekt. In veel van deze gevallen is de vreemdeling wel degelijk vertrokken, maar dan met een latere vlucht. U bent de baas geweest, hoe lang? Een jaar, geloof ik, hè? Een jaar. Een jaar van de ISAF-mensen in Zuid-Afghanistan. Ja. Er zijn 284 mensen, geloof ik, omgekomen. Voelt u zich verantwoordelijk? Ja. Hoe voelt dat als je dan denkt: er zijn 284 mensen onder mijn bewind doodgegaan? Nou, dat voelt niet goed. En ook als je dit ziet, dan krijg je weer koude rillingen. Maar deze mensen die hier staan, die gaan ook weer 2 uur later gaan ze de poort uit. En dat maakt ook weer heel veel indruk. Als er mensen doodgaan, wat in dit geval hun collega's zijn, hoe kun je dan nog zeggen dat het zinvol is dat je daar doodgaat? Ja, het is nooit zinvol dat je daar doodgaat. De missie is zinvol. De hoofdreden is, en ik denk dat wij het allemaal voelen, los van de redenen om een baas voor Al-Qaeda tegen te gaan, dat Afghanen gewoon prachtige mensen zijn. Die de afgelopen 30 jaar onder de meest onvoorstelbaar moeilijke omstandigheden hebben geleefd. Wat je wel ziet is dat er ontzettende mate aan intimidatie is van de bevolking. En dat de Taliban eigenlijk geen middel schuwt om de bevolking te intimideren. Van gif gooien in het gezicht van meisjes omdat ze naar school willen. Het ontzeggen van vrouwen van elke basisvorm van medische zorg. Jongetjes ophangen omdat ze hebben gepraat met ISAF. Dat soort dingen kom je tegen. En die deken van intimidatie ligt natuurlijk over de Afghanen heen. Want wij noemden net 284 doden, ja. Maar eigenlijk zouden we er nog 3000 mensen bij moeten rekenen. Want er zijn ook 3000 Afghanen in die periode. 3000 Afghanen zijn gedood en gewond in totaal. Ja. Ja. En heeft u dan het gevoel: ach, het komt toch wel goed? Ja, dat gevoel heb ik. Om de bevolking te beschermen moet je gewoon 24 uur per dag, 7 dagen per week met je mannen en je vrouwen buiten zijn. Hoe lang denkt u? Op het gebied van veiligheid net zolang tot de Afghanen zelf in staat zijn, de Afghaanse politie en het Afghaanse leger. 10 jaar? Om het zelf over te nemen. 20 jaar? Nee, op het gebied van veiligheid niet, dat kan sneller. De mensen die geabonneerd zijn op de VARA-gids, of dat in losse verkoop kopen, die weten dat er achterin de VARA-gids een prachtige glimmende pagina is. En er is altijd een foto te zien, gemaakt door Bob Bronshoff. En daar maakt Joep van het Hek een tekst bij. Toen kwam de vraag, men vond het leuk, of we dan dat over televisie in het algemeen wilden schrijven. Nou, dat hebben we gedaan. En heel langzamerhand is dat door Bob gewoon dit geworden. Gewoon, foto's die niks meer met televisie te maken hoeven hebben, die over alles en nog wat gaan. Ja. Dan beginnen we met foto 1. En wat zien we hier? Een man die... die heeft een illegale goudvis. En die heeft een brief van een vrouw gekregen. En die zet hij uit. Het busje kwam op tijd? Nee, het busje kwam niet. Ik loop op die jongen af en ik vraag aan die jongen: wat doe je in godsnaam? En toen bleek het allemaal wat realistischer dan dat het er nu uitziet. De goudvis die moet uitlogeren. En dat klotste nogal op de achterbank en toen viel er steeds water in zijn auto. Meneer Michels. Het is na een voorstelling in Carré. En ik had meneer Michels vlak daarvoor in de arena getroffen, zo. En toen zei hij op zijn: Michels, ik zal niet de zoveelste cabaretier zijn die hem probeert na te doen. Maar hij zei: ik kom bij je kijken. Toen zag ik dat hij heel oud was. En dat hij heel verdrietig was door de dood van zijn vrouw. Dat zag ik. En toen zei ik tegen Bob: we moeten een foto maken. Dat zei mijn gevoel. Want mijn gevoel zei dat het niet goed ging met meneer Michels.
En toen is die foto gemaakt. En een paar maanden, 2 maanden later is meneer Michels overleden. Laten we naar een volgende foto gaan. Je ziet een bruidspaar en dat bruidspaar verlaat een kerkhof. Ik had ook wel een of andere hele gemene grap kunnen maken van... nou, ze hebben net haar ex begraven, of zo. Het is ook nooit mijn bedoeling om nou stiekem een foto te maken. Maar ja, soms gebeurt dat wel eens. Bij de volgende foto hadden die mensen dat volgens mij niet in de gaten... dat jij een foto maakte. Ik ben benieuwd. Wist jij wat het was of niet? Ja, het was de familie Scheringa die het land uitvluchtte. Dus toen had ik het geloof ik over de banken en de Ahold-directie enzovoort. Ja. Dit zijn Pauw en Witteman over... En dan zegt die kleine, die zegt tegen die lange... had jij toch niet ooit naar Engeland gewild? Bob en Job heet het boek. En het is heel erg mooi uitgegeven. Het ziet er prachtig uit.